En Dordrecht blijkt de goede chinstander te wijzen van die aspiraties van Cambuur. Want de ploeg uit Rijnmond bakte er net zo volle van justerjoen. Dit is Theo Bos, trainer van FC Dordrecht. Slim ziek, kan zijn werk net van, maar wie er juster wel bij. En moest heel rap zijn om de eerste goal van Cambuur te noteren. Voorzet komt van links, van Melvin de Leeuw. Het intikkerke is van Dissels. En al na 4 minuten komt Cambuur op een prima 1-0 vastsprong. En daarmee is de toon wel zet in de wedstrijd. Hoewel hier een enorme kans komt voor Roderick Gielissen. Het is de rechtervleugelverdediger van FC Dordrecht. In zo'n deze, hoe kun je hem missen? Hij docht het wel in Cambuur zwijnt. Dit is de corner van Dissels. Het voortwerkje van keeper Doudé is net geweldig. Het verdedigende werk van Gielissen ook net. En daar is Robert van Boksel. Opererend als middenvelder juist de Jonwer. En hij zet Cambuur op een prima 2-0 vastsprong. Het keeperswerk is matig. Het uitverdedigende werk van Gielissen mag dat credo ook hebben. En dan is daar de man die het profiteren kan, Robert van Boksel. En zo zit Cambuur eens in de zetel en komen er meer mogelijkheden. Hier gaat de Leeuw van terug op de rechterkant. Lijkt prima al op Dissels, maar die stuit het dan op keeper Stef Doudé. En de trainer zegt dat het wel goed zit met zijn ploeg. Op een nijenonval over de rechterkant. Dit is Wout Drosten. Zet voor en vindt de holle van Mark de Vries. Maar die krijgt de bal net lekker. En zag hier Cambuur voor de pauze de score al uitbreiden kan. Het is ook de laatste actie van de lichtblessure de Vries. Hij stiet zijn plak aan Martijn Barto. En diezelfde Martijn Barto liet hem in de 6e minuut van de tweede helft heel goed zien. Hier is hij elke keer in te vluggen. En hij scoort zijn 4e doelpunt. En hij is er hartstikke blij mee. Ja, ik was inderdaad blij. Een stukje ontlading, een tijdje geleden natuurlijk. Dat weet iedereen dat ik gescoord heb. En ja, dat is vervelend. En het enige wat je kan doen is hard werken. En ik ben blij dat de trainers en de ploeg en de supporters gewoon vertrouwen in me hebben gehouden. En ik ben blij dat ik nu een doelpunt kan scoren. Ja, maar de 3-0 van Martijn Barto weer de feestkoeken nog net op in Ljouwt Justerjoen. Want hier pakt Ozan Turk de bal. Schucht dat Melvin de Leeuw helemaal vrij staat. Op de rane van Boetenspul, maar het maait terug. De Leeuw alleen nog op keeper Doudé aan. En hij passeert hem in de lange hoeken. Melvin de Leeuw zwaagt er mij zijn doelpunt voor. Dat Cambuur een 4-0 oorwinning boekt op FC Dordrecht.